Je denkt, wat zit ze hier al je serieus met elkaar? Wat eerder, wat voor nice hadden. Maar ik had inderdaad nice. Na 4 uur, 4 dagen in de week vloggen, houd ik ermee op. Maar, net helemaal jongens. Nee. Want we gaan van 4 vlogs in de week gaan we naar 1 weekenvlog. Dat houdt in dat ik op de teasers upload. En op de teasers komt dan een vlog over wat ik de weekend ervoor al je dieren heb. Daar vertel ik wat ik dieren heb, maar ik laat ook beeldjes zien wat ik dieren heb. Maar dat is een beetje een oren opzet als wat we nodig hebben. Ja jongens, dus we gaan nou 3 weken lekker vakantie. Daarna hebben we dus waarom net mij als Else Dijen vlog. Dus maar voor mij ook een beetje wennen van je. Ik wil een beetje zaak eerst hard met me op van vlog, voor steeds hoe schande. Maar we houden dus net helemaal op. We gaan nog wel terug, maar een beetje op een oren wezen. Ik hoop zelf dat je wel al je zin blowen. 10 maanden, zo januari is de eerste weekvlog. Ik zou zeggen, een na je shit vlog. Hey hoi! Hey hoi!